Ik trek je op soos long sleeves. Verstaan je? Ik ga niet nog met jou spelen. Hij leen me, bro. Hey you guys, welcome back to Brain 3X, my mensen. If you're new here, make sure to subscribe, leave a like, and definitely mensen. Turn on your post notification. KJ het gedropt mensen, die Jake Lim remix van KJ het gedropt. En ik voel hem te zeggen, ahoy, ik moet die ding luisteren. Je wil nooit, hoe kan ik niet wel die ding luisteren? Versta je? KJ dan gedropt. Dit is de eerste naïeve tijd wat ik weer van KJ hoor. KJ is schaars, joh. We gaan aan mij, bro. Je gaat gewoon in mij, bro. Wacht, wait, before we start mensen. Ik heb gewacht voor die nummer. Toen gehoord dat KJ gaan klimmen op die remix. Dus ik van, oké, ons nodig nog eens op KJ op beat. Verstaan je? Zo, vandaag gaan we die nummer checken, man. Ja man, jullie zien me zo'n reis. Dat is 3 Dobermans, wat is zijn naam? Rottweilers. Maar jullie zien me zo'n stuk KJ, 3 van die lovers. Zo, maar kijk wat is die op die nummer mensen. Als je right into it. Come on KJ. Eens kijken wat maak je. Gooi van mij nog vanuit drink, als ik nou weer drop gaan naar trend 100% ik kom om te winnen. Baby girl, ja, hou mijn phone op, bel ze we gang, als voor een event. Stiegels en details, ik wil om het chick sint. Allemaal mijn tikkies, het ziek lim. Allemaal mijn drums, ik stin. Zet weg, ik blokken, als een loop, draai je op z'n koppen. Ik het een magic stick tussen mijn bienen, man, vraag je op iets, ik als Harry Potter. Als later niet aan en ik smaak en nou slijt op mij op, zelfs zien is alles donker. Ik was zo 14 toen ik begon rippen, toen zie je loot dat je numbers donen. In mami, ik jammer, ik zit in straat en ik blijf nog een jongen. Lopen niet patten, nou wijs ik mijn wapen. Lopen niet patten, nou hou ik mijn warm en lief. Ach, weet van dat ik die nummer terugluister, nee. Kom niet, ik moest nou wat Lura zeggen. Lopen in de straten, afwijs ik mijn wapen. Ja, Lura, mijn wapen. Hij is een andere man, mijn bro. Je bent hem te zeggen, je loopt in de straten, je weet je wapen. Het is maar net zo casually. Het is een andere klas man, mijn bro. Ik word was nou van Rob is lekker zoals zij is van London. Hol op ons slags wat ik zat binnen die gannen. In het hang uit bij de rijt van die quantum. Als ik nog gaat poelen bij jou pizza gaat ze aangaan. Als ik nog mijn biaat losmaken gaat ze afgaan. En als ik gaat poelen bij jou blikken gaat ik af zo. Als ze van mij traaien gaat ze meet met die snapnose. Als ze mij gaat traaien gaat ze meet met die watto's. Dan zal ik nog op piek van jouw beats met mijn gunpose. In haar white ik aan nose niet zoals Pablo. Als dit Nike wat ik aan net zoals Ronaldo. Ik heb het maar aan mijn vangen net zoals Anso. 2019 was ik broke wat ik stand nou. Die lood het mijn reden kost 7. Dan kan hij tijd wat ik staan zijn mijn bro op die pavement. Mijn fokkel op de ik ben in die huizen. Maar dag als ik op pad naar zo toe is moe van de plein. En als je altijd net koud in de tuin man. Als ze van mij toetsen ook een lekker of friet af met die stainless. Aan mijn broers lopen met die eisters. Zie jou IT tot ik frik je sigarettes. Ik is top 3, ik is een allemaal zijn top 10. Ik hiel op z'n John Week en ik zie mijn dogs die nog beats. Trek je op z'n longs. Ja, nee. Dat is wat ik denk dat het gaan gebeuren. Weet wat, kan je zo maar klaar met die kid go voor jullie zeggen. Ik is in jullie allemaal zijn top 5. Wat hebben we daar gezegd? Kom maar. Advertisement bereid mensen. Dat is nou niet mijn schuld dat het nou moet zo is. Ik weet jullie is ongeduldig zoals ik, maar ongelukkig moet jullie maar net wachten man. Maar piep jullie wat KJ zeggen man. Kom eens wachten. Kom boring is die man. There we go. Kijk, kom eens wine go big. En dan hoor eens wat KJ zegt. Nee, eisters, zie jou IT tot ik frik je sigarettes. Ik is top 3, ik is een allemaal zijn top 10. Ik hiel op z'n John Week. Ik is top 3, ik is een allemaal zijn top 10. Kijk, KJ maakt jullie net wijs om te zeggen. Hij is een allemaal. Jullie allemaal het mijn top 10. Nou, KJ is elke keer een hij-nummer in. En KJ, om eerlijk te wezen, bro, zij is in mijn top 10 ook mee, bro. Je praat ook al die kakkertje voor het zo zeggen. Sta je? De tuin man, als ze van mij toetsen ook een lekker of friet af met die stainless. Aan mijn broers lopen met die eisters. Zie jou IT tot ik frik je sigarettes. Ik is top 3, ik is een allemaal zijn top 10. Ik hiel op z'n John Week en ik zie mijn dogs die nog beats. Trek je op z'n long sleeves en ik roep net diep zo'n king. Kan me uit. Waar wat die als dit is net KJ wat kan denken aan zulke klas dingen mee man. Ik trek je op zoals long sleeves. Hij is crazy. Hij is crazy. Maar waarom KJ nee. Zij is gewoon mij man. Ik KJ zit ander klas zeggen goed aan mij man. Ik trek je op zoals long sleeves. Verstaan je? Ik ga niet nog met jou spelen. Hij leen me, bro. Top 3, ik is een allemaal zijn top 10. Ik hiel op z'n John Week en ik zie mijn dogs die nog beats. Trek je op z'n long sleeves en ik roep net diep zo'n king.
Kan my uit, ek gaat opskiet, ek gaat more live, ek is onstream. Uit die teos is opsien in my mind, ek tel af die opties. Ek wil beats so stay keet, as die cameras uit ons sightsees. Ons bly move as no sleep, as die posters uit, ek gaat nou bleep. Ons bly move as no sleep, as die posters uit, ek gaat nou bleep. Gang, gooi my gauw nog van uit drink, as ek in die gang, as spin ons aan na die event. Die hele se reeks in die bang, my honde sal wen, die invoices alles so tits. Ek is die hond met die los ek. Meneer, ek sê, KG, nee, KG is definitely up there, man. Nee, ek gaan nie vir julle, ek hoef nie, veel baie manne klink soos KG. Jy kan hoor as jy die man luister, hy is KG die. Het kom van hem, en nou ek luister van KG nou hier so. Verstaan jy? Maar anyway, die man sê die invoices is geattach op baro. Daar moet gebetaal word vir hy man. Nee, KG. Nou bleep, gang, gooi my gauw nog van uit drink, as ek in die gang, as spin ons aan na die event. Die hele se reeks in die bang, my honde sal wen, die invoices alles so tits. Ek is die hond met die los ek in sy nek en hy loop hy weg. Ek is die hond met die pen, as hoeveel sê aan hy bro, ek het alles gesien. Gooi my gauw nog van uit drink, het alles gesien, as op met die toe en die persin. Ek is so lang al die sim, ek lief vir die fans, my tekkies is alles van lim. One of one, ek is die best. Kijk ja, man, sy hele tekkies is van lem. KG se stok is 20% op, mense. Daai is wat ek vir julle kan sê. KG se stok is 20% op. En dis die ek wat vir julle hiding sê. KG sê vir julle hiding. Ek sê KG my bro. Flex op die man, maar spit op die man, jy het gewerk vir die boete. Jy het gewerk vir die. Hulle kan jy nie deny nie, my bro. Sumo wat sim, as ek al lok mens tip. One of one, ek is die best, nou sumo wat sim. As KG jou gaan lok, op je tip meneer. En hij man squeeze op je nek, als je moet net tip. Pas ek 20%, ek is so lang al die sim, ek lief vir die fans, my tekkies is alles van lim. One of one, ek is die best, sumo wat sim, pas ek al lok mens tip. One of one, ek is die best, nou sumo wat sim, pas ek al lok mens tip. Ik heb mijn honden gespannen op je blok. Oos, geen je volgje als oos. Oh, jullie whatever die outcasts ons dat die presos komen niet voor. Ik moet met die demons aan honden, hulle ruk en slat je. Kan is jullie in die bloed, spat niet. Optie ons op, hulle weten van weer, jullie vat hebben de kop. Dak toe, saspes, riepers op. White is various. Various is 'n acquaintance van culture, my bro. Dat weet ek verseker. Van alles ke culture trek sien, as sien ek 'n various in between. So, mas rand voor various was so bietjie big, my bro. Dak toe, saspes, riepers op kop, ons blijft van ons trappen. Kan ons stoppen, die dop in ons tatsen. Tik, limkes, aan die batsen. Ik steun een knakkie. Ze kak hier, aan mijn was hart, zoals baksteen. Hij is weer eens kak, zo'n hartjes. Als we zak. Kyk. Pievat. Kyk weer eens my bro, julle man aan die Kaap praat mening julle dink aan anderlike goed te bro. Sy verses is hard soos bakstene. Hy's 'n ander way of think man bro. To put that in a bar man bro. As van die bro sê sy verses is hard. Nou dink jy van hoe hard is die man se verses? Gaan volle baksteen. En dan gaan jy verstaan hoe hard die man se verses is. Hy my bro, hy's well put together bro. Sy ry dan kyk jy. Sy het nie vir ons gelieg, sy het vir ons beskryf hoe hard jou verses is. En 'n baksteen is klibhard, my bro. Dis al wat ek kan sê. Especially as ons nou praat van hy sement bakstene. Nie die, sien julle hierdie modder, sien jy hy bakstene wat so oranje is as jy hom breek. Nou, hy's kak bakstene. Hy's die regte bakstene hy nie. Niks shade gegooi op niemand wat sy huise gebou is met hy baksteen nie, maar like, ek gaan nie verkies om my huis met hy baksteen te bou nie. Maar kom maar eraan, ding terug, man. En als je stoppen, die dop in ons tatsen. Tik, limkes, aan die batsen. Ik steun een knakkie. Ze kak hier, aan mijn was een hart, zoals baksteen. Hij is weer eens kakkers van hartjes. Als een zak op je dak is gevat in. Broers los hele frik, grafstenen. Om mijn voet op je nek en ik klap in. Als je step, slaap in. Drop voor mij in die flits. Gang. Gang. Saka! Oh sorry man, Saka. Of praat ek ander goed te hê, bro. Ek luister miskien verkeerd. Slaan nie dan KG kou. Sy het een keer hy dan geslaan op die song. KG my personal opinion, né? Slaan hy ding, en delete jy gou die song, en upload jy hom net weer. Jy moet hy ding opsit, kou, KG kou. Hy is aan jou ding, hy, my bro. Anyway, mense. KG man, hy was die Jake Lem remix. En ek moet sê, KG, ek het gecheck, julle gaan vir Wally. Julle moet eintlik vir Wally ook nog so'n stukkie gegee het, verstaan jy? En Wally hem net sê, wat respect my bro, ek vaak met die naam, Culture het sy dinge gekom doen. Various het ook sy dinge gekom doen, my bro. Nyla, chat. Ons het langlas van Culture gehoor. En nou is die ding van, die Culture, na evil type Culture is terug, my Culture, sy het sy maar recht teruggekom, my bro. But anyway, man, if you fuck with this number, go to my description, make sure to check it out, man. En dan
ding is, ek post 'n video elke maandag, woensdag en vrydag. En ja man, so dis is op Brindri X, my mense. And you already know I'm signing out man. See you guys in the next video. We gone. Scary. My baro die men om te sê is dat lelike Rottweiler of Dobermans.